welkom op de TFAF. TFAF, welkom. Ja. We zitten hier nu eigenlijk nog tussen de opbouw, hè? Tussen de rotzooi eigenlijk. Ja, ik zie verfpotten staan. Tapijt ligt nog niet helemaal. Nee. Ja, ze zijn flink bezig met de opbouw. Maar voordat wij het over de TFAF gaan hebben, blikken we even terug naar afgelopen weekend. Heeft ook met cultuur te maken en ook in de lichte zin met kunst. Want ik ben naar het Museum aan het Vrijthof geweest. Want daar was de VIP-opening van de expositie van Ronald Kolk en Margaret Stalman. Ik ben 5 jaar geleden in contact gekomen met Margaret Stalman. Die heeft mij toen meegesleept naar een aantal modeshows. Ik werd toen ontzettend afgeleid door al het randgebeuren bij modeshows. En uiteindelijk hebben we het plan gemaakt om te kijken of we samen iets zouden kunnen gaan doen. En dat heeft 2 jaar geleden geresulteerd in het feit van, goh, misschien kunnen we een expositie maken. Wij staan hier bij mijn favoriete ruimte, een van de favoriete ruimtes. Toen we de expositie in het begin bespraken samen met Erik, zegt hij, wat willen jullie graag? En ik riep meteen, ik wil een sushi bar. En daar is hij. Hoe leuk! Want dat is ook, ik werk met prachtige materialen, geldt ook voor Ronald. En het moet ook plezier uitstralen. De lol in het maken en in het maken van mooie dingen. En ik ben een Japan-liefhebber. Ik koop daar mijn parels in, ik heb daar mijn emailles, ik heb daar geëxposeerd. Dus ik dacht, dit is helemaal perfect en ik hoop dat dit zo'n leuke hangplek gaat worden. Nou, toen we hier door het museum liepen, vonden we allebei dat dit bijna een boudoir was. Echt zo'n kamertje waar een vrouw zich in terugtrekt om haarzelf te zijn. En een ander is dat ik onmiddellijk dacht van ja, maar dat is zwart-wit, dat is Pierre de Poel. Pierre de Poel is voor mij echt zo'n ding wat door de eeuwen van mode, zeker na 1900, altijd in elke cultuurshow terecht kwam. Hè? Een Balenciaga, een Dior. En ik voor mezelf heb ook altijd, elke collectie zat altijd wel een zwart-wit thema. Dus deze kamer moest gewoon een Pierre de Poel kamer zijn. Het leuke ervan is, ik heb er alles mee gedaan. We streven alle twee naar perfectie, maar we zijn ook altijd op die eeuwige zoektocht naar schoonheid. Je wilt schoonheid en mooie dingen en aangename dingen in het leven brengen. En ik denk dat dat eigenlijk zo'n beetje, dat hebben we nooit zo uitgesproken, maar dat dat toch eigenlijk zo een beetje stilzwijgend in verbinding is, waardoor je gemakkelijk samenwerkt. Want het is natuurlijk, het kan, een samenwerking lukt niet als je alles altijd samen moet overleggen. Ik werkte ook altijd zelfstandig. Ronald bepaalde het thema van zijn shows en daar haakte ik op in met mijn eigen ontwerpen. Tot wanneer kunnen de mensen terecht? Tot 17 juni. In het verlengde van kunst en cultuur gaan we het dus nu hebben over de TFAF. Ja, dat klopt. Ja. En het is wel een primeur die we eigenlijk in onze vlog hebben. Waarom? Nou, hij heeft ons er al lang voor gevraagd, maar dit wordt dan toch de eerste bijdrage van Jo in de Dine & CV-vlog. Ja, dat klopt. Jo maakt natuurlijk talloze items, maar om een kijkje achter de schermen te nemen, laten wij hier een video zien over Jo tijdens de opbouw van de TFAF. Building up their booth in the weekend before the opening is always a heavy job for most of the dealers. Ja, u bent een routinier, dus dat inrichten van de stand, is dat een makkelijk klusje dan? Als generalist, dus wij hebben specialisme. Maar het betekent dat, hoewel je zorgvuldig plant, er altijd dingen veranderen onder het werk. Het is aan de ene kant doodvermoeiend, aan de andere kant geeft het ontzettend veel inspiratie. Maar ik kan u zeggen, ik doe dit nu 37 jaar, dat er nog nooit één stand is ingericht volgens het boekje. Er zijn altijd kleine wijzigingen en daar moet je ook open voor staan, want ja, nee, daar wordt het beter van. We beginnen altijd al op zaterdag, dus dan komt onze transporteur met alle transportkisten met schilderij erin. En dan pakken we alles uit en dan beginnen we zondag met hangen. En dat gaat de ene keer wat makkelijker dan de andere keer. Dit jaar gaat het erg vlot, maar soms loop je ook een beetje vast. En dan is het fijn dus dat je een paar dagen hebt om
Ja, om eventjes te bekijken hoe je het echt wil. Want morgen kan ook nog gewerkt worden. Ja, morgen zijn we er ook de hele dag, maar dan gaan we kleine dingen doen. Kaartjes hangen, lampjes, nou ja, de boel netjes maken. Dan komt er ook de vloerkleden in de gangpaden. Dus dan wordt het echt een beurs. We kunnen niet wachten tot het eerste uur, dus wij zijn er al op zaterdag in. Want je wil, als de eerste stukken binnenkomen, wil je meteen daarin je punt maken. En als er nog iets veranderd moet worden, want in het echt is het totaal anders als dat je plant, dan kun je dat meteen nog herstellen. Ja. En is het ook nog spannend of alles heel is gebleven na het vervoer, of valt dat wel mee? Het meeste, zeker aan de meeste fragiele dingen, pak ik zelf. En ik moet zeggen, dat gaat altijd goed. Alleen je bent met meubelen en grote stukken van anderen afhankelijk. Dat gaat ook altijd goed. Maar er kan een enkele keer een vervelend incident plaatsvinden. En daar ben je dan voor verzekerd. Maar we proberen om het tot het absolute minimum te beperken en alle risico's uit te sluiten. Maar we zijn allemaal feilbare mensen. We hangen 50, 60 schilderijen denk ik wel. Maar tegen de 80, 90 neem ik er wel mee. Dus ik heb altijd wat reservevoorraad. Voor als we iets verkopen, dan kunnen we iets anders op die plek hangen. En u staat hier al 37 jaar. Geeft het ook een gevoel van thuiskomen? Uiteindelijk is een groot deel van de beurs bijna familie. Ik bedoel, het is heel gezellig. Aan de andere kant ben je ook concurrenten. Dus, en het is ook goed, wat houdt je scherp. Tijdens de Early Access Day, dat is de belangrijkste dag van de TFAF. Alle dagen zijn natuurlijk interessant. En sowieso maar 5000 mensen die maximaal hier worden toegelaten op één dag. Tijdens deze dag maken wij diverse video's over hoe het tijdens zo'n Early Access Day eraan toe gaat. Laten we eens naar één video van jou gaan kijken. Ja, dames en heren, welkom op de belangrijkste dag van de belangrijkste kunstbeurs ter wereld, TFAF Maastricht. Ja, maar liefst 5000 genodigden van over de hele wereld beleven deze unieke preview day. Als chapeau zijnde maken we dagelijks TFAF nieuws items, dus in deze vlog gaan we het vrij compact houden, anders wordt het een enorme overkill. Maar wat we jullie wel even willen meegeven is dat er een enorme opkomst is van de moderne kunst. Er zijn echt enorm veel extra vierkante meters moderne kunst te zien. En ook wel leuk om te weten is dat het eerste schilderij van Renard al voor de opening van de beurs werd verkocht. Geschatte waarde €10.000, maar de verkoopprijs die zal nog iets hoger hebben gelegen. En dan hebben we uiteraard nog onze eigen Chapeau Maastricht Region stand. Mocht je naar TFAF komen de komende dagen, bezoek deze zeker. Want het Schunk heeft een uniek stuk Basquiat naar de TFAF gebracht. En daarnaast zien jullie ook onze eigen TFAF News studio waar we al de TFAF News items maken. Tot zover deze vlog. Diana en Jo die doen genoeg op TFAF gebied. Dus volg de komende dagen zeker alles via chapeaumagazine.com. Diana, weet je trouwens voor welk paneel wij hier staan? Nee, vertel. Dit is een paneel uit Paleis Loo. En dat is op dit moment wordt het gerestaureerd door Stichting Restauratie Atelier Limburg. En je kunt de hele collectie bekijken, of toch een groot deel van de collectie, tijdens de TFAF Week in het Bonnefante Museum. En laat het nou net toevallig zo wezen dat ik als onderdeel van TFAF TV een item heb gemaakt, deze week, bij Stichting Restauratie Atelier. Nou... Dus hou vooral TFAF TV in de gaten om dat soort items te zien. Maar daarnaast zal Jo zich veel op de beurs bewegen met TFAF TV. En zal ik de stad ingaan om te kijken wat te beleven valt tijdens de TFAF. Ja, de komende 2 weken zitten we volop crossmediaal in de TFAF Fiber, om het zo maar te zeggen. Kom ons bezoeken bij stand 708 op de TFAF. Neem de TFAF Guide mee ergens in de stad, hij ligt overal. Kijk op tfafnews.com voor alle nieuwe updates en activiteiten. En online uiteraard chapeaumagazine.com zijn we ook te vinden. Dus het worden 10 dagen volop TFAF.